Dag kijkers, een klimaatneutraal Europa, dat is de ambitie tegen 2050. Dat wil zeggen dat we nog ongeveer 25 jaar hebben om de overstap te maken van fossiele brandstoffen naar duurzame energie, die we ook nog eens slimmer gaan gebruiken. Zo beperken we de opwarming van de aarde en bouwen we onze energieafhankelijkheid af. Een thema dat actueler is dan ooit. We duiken de komende 4 weken in de energietransitie met deze gloednieuwe reeks Limburg schakelt. En bij ons in de studio hier Bram de Wispelare. Meneer de Wispelare, u bent general manager van Energyville in Genk. Ja, we staan voor belangrijke uitdagingen. Misschien even eerst zeggen wat Energyville is. Dat is een groot onderzoekscentrum, denk ik, hè? Energyville is het samenwerkingsverband tussen KU Leuven, Vito, IMEC en de Universiteit van Hasselt. Wij brengen eigenlijk alle knappe koppen samen rond energietransitie en zorgen voor de onderzoek, ontwikkeling, innovatie in die sector. En daar gaan we het precies de komende 4 weken over hebben, over die energietransitie. We kennen dat begrip allemaal, maar misschien toch nog eens even zeggen, wat is de definitie precies? Waar willen we naartoe? Energietransitie komt er eigenlijk op neer dat we ons energiesysteem volledig gaan omschakelen naar een klimaatneutraal energiesysteem. En dan komt er eigenlijk concreet op neer dat we al onze energiebehoeften proberen te vervangen door klimaatneutrale, CO2-vrije alternatieven. Ja, het thema is actueler dan ooit. Er zit natuurlijk een nieuwe energiecrisis aan te komen, hè. Waarom is die transitie nodig? Misschien de huidige situatie toont dat meer dan ooit aan. Maar dat is al de 2e keer in 4 jaar tijd dat we met onze neus op de feiten gedrukt worden dat Europa echt veel te afhankelijk is van fossiele brandstoffen. Zowel geostrategisch zou je kunnen zeggen. Onze veiligheid van Europa hangt daarvan af. Energie wordt echt gebruikt als een wapen. Kijk maar naar Cuba vandaag, om zelfs regimes omver te gooien. Enerzijds, anderzijds ook economisch is het een enorme afhankelijkheid en maakt het onze Europese economie, industrie, kwetsbaar voor die hele hoge prijzen van fossiele brandstoffen, die telkens een gevolg zijn van die crisissen in de wereld. Ja, de eerste keer was natuurlijk de Oekraïne-crisis, de tweede keer nu met Iran. Wat moet er volgens u concreet gaan veranderen? Wij moeten zo snel mogelijk van die fossiele brandstoffen vanaf geraken. Hoe doen we dat? Door alles wat we kunnen elektrificeren, te elektrificeren. Elektrisch vervoer is 3 keer zo efficiënt als vervoer met brandstoffen, met verbrandingsmotoren. Ook het verwarmen met elektrisch, zeker lage temperatuurverwarming, is veel efficiënter met warmtepompen dan met een gasketel. Dus dat zijn dingen waarmee dat we enerzijds energie besparen, maar anderzijds ook van die fossiele brandstoffen vanaf geraken. We hoeven geen gas niet meer rechtstreeks tot bij de huizen te brengen. En bovendien kunnen we in het elektriciteitssysteem dan voluit die hernieuwbare energiebronnen gaan gebruiken die we in ons systeem hebben, of de alternatieven die CO2-neutraal zijn. Ja, u hebt het geschetst, het is ecologisch, het is ook economisch. Maar misschien belangrijker nog vandaag, hoe ver staan we al? Want we zijn natuurlijk al een tijdje bezig, we praten er al een tijdje over. We hebben al heel veel hernieuwbare energie in ons systeem zitten. Onze netten zijn ook al heel veel uitgebreid, zeker ook internationaal. Dus we zijn ook in staat om over heel Europa al in grote mate om te gaan met die hernieuwbare energie in ons systeem. Het wordt ook gebruikt, elektrisch, tot bij de mensen thuis. Ook met groene stroomcontracten zelfs, die u dan ook klimaatneutraal kunnen maken. Ook de bedrijven zijn daar een grote vragende partij voor, omdat ook veel productieprocessen, fabricatieprocessen, uiteindelijk men zoekt naar hoe kunnen we onze producten CO2-neutraal maken en aan de man brengen. Ja, dus het is natuurlijk ook zo. We stellen ook vast dat er bij de burger toch wel een bepaalde milieumoeheid is, hè. En dat is toch wel een groot probleem, want de burger speelt toch wel een centraal figuur in dit hele verhaal. De burger moet mee zijn. Je noemt het milieumoeheid, maar we zijn ook de crisissen moe, hoop ik, ergens. Dus als er een no-brainer is, dat als je voor een investeringskeuze staat, koop ik een nieuwe auto, koop ik een nieuw huis, welke renovaties doe ik in mijn huis, welk toestel koop ik, ja, ga dan altijd voor de energiezuinige of de elektrische oplossing. Daar hoef je niet vermoeid van te worden. Ik denk dat dat de logica zelf is in de huidige omstandigheden. Ja. Is er al een streefdatum in België? Er zijn een aantal doelen
vooropgesteld, geloof ik. Hè? Ja, het ultieme doel is in 2050 een volledig klimaatneutraal systeem te hebben, dus volledig geen CO2 niet meer uit te stoten. Maar er zijn ook tussenliggende doelstellingen waarvoor dan ook de plannen gemaakt worden, zoals het Nationaal Energie- en Klimaatplan, dat een beetje het draaiboek zou moeten zijn voor de Belgische regeringen en de Vlaamse regeringen, om die omslag effectief te maken naar nog meer CO2-vrije energiebronnen in het systeem brengen, nog minder energie verbruiken of fossiele energie verbruiken. En ja, om op die manier tegen 2030 eigenlijk al een behoorlijke reducering te krijgen van onze CO2-uitstoot. Bram de Wispelaar, ik onthoud vooral van u dat we vooral de stap moeten durven zetten en niet moeten aarzelen. U bent van Energyville, hartelijk dank voor uw komst naar de studio. We halen er zo dadelijk een nieuwe gast bij, maar gaan eerst even een kijkje nemen op Energyville in Genk, de innovatie-hotspot voor duurzame energie in Limburg. Energie is de grootste uitdaging van onze generatie en moet duurzaam worden opgewekt, opgeslagen, verdeeld en verbruikt. De uitdaging van Energyville bestaat erin die elementen verder te ontwikkelen, maar ook om ze aan elkaar te koppelen. Wel, Energyville brengt hier op Torpark ongeveer een 700-tal knappe koppen samen van de KU Leuven, Vito, IMEC en de Universiteit van Hasselt. En we doen hier alles rond ontwikkeling, innovatie van technologie die kan ingezet worden in de energietransitie. We ontwikkelen hier onder andere nieuwe technologieën voor zonnepanelen, maar ook nieuwe technologieën voor batterijen, voor warmtepompen. We proberen die ook hier altijd in de praktijk te brengen. Door de oorlog in Iran is energie actueler dan ooit. Helena Geraert is coördinator van het project Galileo. Ze doet onderzoek naar de ontwikkelingen op vlak van energiemarkten en flexibiliteit. We zien eigenlijk dat die geopolitieke spanningen, we hadden de Oekraïne-crisis, we hadden de Rusland-gevolgen, we hebben nu de crisis in Iran. Dat eigenlijk elke keer die impact op de energieprijzen maken, dat energie aan de top van de zowel politieke agenda, maar zeker ook de agenda van de mensen staat. Er is een groot aanbod aan wind- en zonne-energie, maar die hebben een flexibel patroon. In de toekomst is het belangrijk dat de vraag naar elektriciteit zich meer gaat afstemmen op het aanbod. Dat zowel burgers, maar ook bedrijven zich op een bepaalde manier kunnen gaan aanpassen aan het aanbod van elektriciteit. En dat kan bijvoorbeeld via innovatieve oplossingen zoals vraagsturing. Dat wil zeggen op een intelligente manier gaan kijken wanneer is er veel productie. Ik ga afnemen van het net, wanneer is er minder productie. Ik ga minder afnemen. Dat kan ook via opslagtechnologieën zoals batterijen. Dus er zijn redelijk wat opties, maar dat vraagt natuurlijk opnieuw innovatie en investeringen. Hernieuwbare energie wordt belangrijker dan ooit. Dirk van Hertem onderzoekt samen met zijn team de mogelijkheden van ondergrondse hoogspanningsverbindingen. Het elektriciteitsnetwerk is de ruggengraat van onze economie. Maar die is eigenlijk grotendeels ontwikkeld in de jaren 70 en 80 op vrij goede technologie. Maar die is eigenlijk vrijwel hetzelfde gebleven. Maar nu komen we op een punt dat we in de volgende 25 jaar dat systeem moeten verdrievoudigen met nieuwe technologie. Hetgeen dat wij nu willen doen is een ondergronds netwerk maken dat al die bronnen connecteert, die op een goedkope manier elektriciteit produceren en dan hier tot bij ons brengen. En dat onderzoek zou volgens Van Hertem alleen maar positief zijn voor onze provincie. En daar is eigenlijk een opportuniteit voor ons als een regio om daarop in te springen, want dat is nieuwe technologie, nieuwe innovatie, maar ook nieuwe werkgelegenheid. Dus we zouden hier nieuwe bedrijven kunnen oprichten die werken op deze niche vandaag, maar een mainstream technologie van de toekomst. Dus ik zie dat als een opportuniteit voor Limburg en Vlaanderen. Een nieuwe gast bij ons in de studio, Raf Bellers, directeur netbeheer bij Fluvius. Meneer Bellers, welkom in deze studio. Ja, als netbeheerder bent u verantwoordelijk voor het middenspannings- en laagspanningsnet. Zeg ik het goed? Wat wordt daaronder gerekend? U zegt dat heel goed. We zijn inderdaad, zoals ze dat noemen, een distributienetbeheerder. En het distributienet bestaat eigenlijk uit de kabels en cabines en dergelijke meer die de elektriciteit tot bij u in de woning brengen. En wij tappen dat af van een transformatorstation van Elia.
En dan brengen wij het, laten we zeggen, tot bij de huishoudens in de Kamer. En je kan het een beetje vergelijken met het wegennet. Wij vormen eigenlijk de gemeentewegen en de gewestwegen. En je hebt daarnaast ook nog de autostrades, maar dat is dan meer het transportnet. Ja, dus met andere woorden, heel belangrijke rol voor jullie. Jullie gaan die energietransitie in de praktijk moeten brengen. Dat belooft nog een hele uitdaging te worden. Bijvoorbeeld als we kijken naar Nederland, waar regelmatig al sprake is van stroomuitval en zo verder, of stroomtekort. Hè. Ja, er is vooral wat men noemt een congestieprobleem. Hè, dat de vraag naar meer energie sterker stijgt dan de snelheid waarmee dat de netten kunnen uitgebouwd worden. Een probleem waar dat we ook hier in Vlaanderen ondertussen wel mee te kampen hebben, maar wat dat we toch eigenlijk met alle investeringen die we aan het doen zijn, gaan proberen te voorkomen dat dat probleem uit de hand loopt. Het is wel zo voor ons distributienet, waar dat wij vooral mee geconfronteerd worden, is natuurlijk dat wij allemaal straks zonnepanelen gaan hebben, dat we warmtepompen gaan plaatsen, dat we een elektrisch voertuig gaan hebben en dat we een laadinfrastructuur nodig hebben. En het zijn vooral die componenten die eigenlijk maken dat ons net op dat distributienet, op dat laag- en middenspanningsnet, dat sterker belast wordt. En daarvoor moeten we natuurlijk wel heel wat investeringen doen. Ja. En hoe is de situatie in Limburg? Is daar al sprake van overbelasting? Hebt u daar al vaak moeten ingrijpen? Want bijvoorbeeld, het is bekend in zomerperiodes, juli, als de zon fel schijnt, ja, dan kan er wel een probleem ontstaan. Dat is inderdaad een van de symptomen die we hebben. Hè. Dus mensen beginnen heel veel zonnepanelen te leggen en dat is maar goed ook. We hebben die nodig, die decentraal geproduceerde energie. Alleen natuurlijk, als het een zonnige periode is en er is weinig verbruik, dan krijg je heel veel injectie van energie op dat laagspanningsnet en dan krijg je problemen dat de spanningsniveaus te hoog stijgen, waardoor dat de omvormers gaan omvallen. Nu, ook daar hebben we heel wat actieplannen tegenover staan, onder andere onze investeringen, maar ook heel wat operationele ingrepen die we doen op onze netten. En dat maakt dat we, als we 2 jaar terugkeken, dan hadden we nog ongeveer 1500 klachten op jaarbasis in Limburg. We hebben dat terug kunnen brengen naar 500 klachten vorig jaar, ondanks het feit dat het aantal zonnepanelen toch is blijven stijgen. Dus met alle acties die we doen, gaan we dit ook wel stelselmatig onder controle krijgen. Ja, de netten zijn met andere woorden daar allemaal niet op voorzien. De vraag die ik mij als consument stel, zit ik straks zonder elektriciteit thuis? Want ja, het elektriciteitsverbruik neemt toe natuurlijk. We zien het allemaal rondom ons heen met de elektrische auto's en zo verder. Ja. Nee, u gaat geen probleem hebben. Er zal elektriciteit zijn, sowieso. En daar worden ook plannen voor gemaakt om te kijken hoe zit het met de bevoorradingszekerheid, welke acties moeten daar genomen. Dat is niet onze rol als distributienetbeheerder. Wij moeten zorgen dat die energie, eens geproduceerd is, ook tot bij de klanten gaat, of de energie die lokaal wordt geproduceerd ook effectief op dat net kan geïnjecteerd worden. Daarvoor doen we al die investeringen. Dat zijn echt miljarden investeringen. In totaliteit zullen wij de komende 10 jaar 4 miljard euro extra investeren als Fluvius zijnde over heel Vlaanderen om net die energietransitie mogelijk te maken. Dat is 400 miljoen per jaar. Daarvan gaat ongeveer 80 miljoen per jaar naar Limburg, specifiek voor die verzwaring van onze netten om die energietransitie te ondersteunen. En daar zijn jullie vandaag al volop mee bezig met het implementeren van die 80 miljoen euro aan investeringen. Absoluut. Als je kijkt naar de afgelopen 3 jaar, dan hebben we al heel wat kilometers extra netten aangelegd. Veel meer dan wat we voorheen deden. De snelheid is ongeveer ×3 gegaan op niveau van aanleg van laagspanningskabels. Ook het bijplaatsen van distributiecabines. Veel burgers zullen dat al wel gezien hebben. Links en rechts extra cabines aan plaatsen zijn. Dat zijn allemaal werken die nodig zijn in die energietransitie. En we proberen dat ook een beetje helder te brengen naar al onze klanten, naar alle inwoners van Vlaanderen. Want we hebben iedereen zijn begrip daar ook een beetje nodig dat die werken er allemaal zijn en dat die natuurlijk wel wat hinder veroorzaken, maar dat die echt wel nodig zijn. En dat doen we met de campagnes, zoals mensen misschien ondertussen ook op televisie gezien hebben met Mol en Haas, waarbij dat we toch op een, laten we zeggen, eenvoudige manier proberen uit te leggen waarmee dat we effectief bezig zijn, werken aan die netten voor morgen, zorgen dat onze netwerken klaar zijn. Allemaal heel erg interessant, Raf Bellers van Fluvius. Blijf nog even bij ons zitten, we halen er zo dadelijk iemand bij. Maar eerst keren we nog even terug naar het Torpark in Genk. De voormalige mijnsite van Waterschei is vandaag uitgegroeid tot een smeltkroes van wetenschap en bedrijvigheid. Onder andere rond het thema energie. Koen van Toernout was jaren actief als onderzoeker bij Vito. Vandaag leidt hij Orion Grid Technologies, een spin-off van Vito, de KU Leuven en hun gemeenschappelijke onderzoeksinstelling Energyville. Het bedrijf bouwt software voor stroomnetbeheerders zoals Fluvius.
Wij kijken naar alle data die er meer en meer is van laagspanningsnetten. Denk aan de gegevens van de digitale meter bijvoorbeeld. En wij gaan eigenlijk die data gaan omzetten in informatie die bruikbaar is voor de netbeheerders. Hoe ziet dat net er precies uit? Hoe is het opgebouwd? Waar is het net aan het dichtslibben? Kunnen de capaciteitsproblemen opgelost worden door het net anders te configureren? Of is er toch een investering nodig? Orion helpt het laagspanningsnet in kaart te brengen, zodat problemen sneller opgespoord en opgelost kunnen worden. Het gaat om het netwerk van kabels dat de stroom tot bij particuliere en kleine bedrijven brengt. De digitalisering van dat net staat nog in zijn kinderschoenen. De energietransitie draait rond elektrificatie. Dat wil zeggen dat heel veel verbruik verschoven wordt van fossiele brandstoffen naar elektriciteit. De warmtepompen, elektrische voertuigen, zonnepanelen. En onze netten zijn daar niet voor gebouwd, helemaal niet. Dus die netten dreigen wel een belangrijke bottleneck te worden. Orion is een van de 30 jonge bedrijfjes die actief zijn op de incubator in Genk. De voormalige mijnsite van Waterschei, vandaag omgedoopt tot Thorpark, draait rond synergieën tussen de bedrijfs- en onderzoekswereld. Bedrijven werken samen, enerzijds bijvoorbeeld als energiebedrijf met Energyville. Dat is het onderzoekscentrum dat hier vlakbij ligt. Daar zijn heel wat onderzoekers, meer dan 700 zijn er te werk gesteld. Dus heel wat kennis die hier in Genk allemaal samenkomt en die de jonge bedrijven ook kan helpen om te innoveren rond energie. Ook op het Thorpark ligt de T2-campus, waar heel wat technische opleidingen worden gegeven door Sintra en VDAB, zoals het installeren van verwarmings- en koelingsinstallaties. Het opleidingscentrum moet zich continu heruitvinden in een snel veranderende energiemarkt. We moeten dus 5 jaar verder kijken van welke technologieën komen eraan, welke veranderingen komen eraan. Die proberen wij al stelselmatig te gaan implementeren in de bestaande opleidingen. En als de noodzaak er is, gaan wij een volledig nieuwe opleiding maken. Experten waarschuwen, als de regering niet ingrijpt, komt tegen 2035 de stroombevoorrading in het gedrang. Er is dus dringend nood aan een duidelijke energiestrategie. Dat is echt heel belangrijk dat de overheid knopen doorhakt. En de overheid heeft natuurlijk advies nodig, professioneel advies nodig over wat zijn die uitdagingen, maar ook waar zitten de eventuele addertjes onder het gras. Welke wetgeving bestaat nu, welke wetgeving is morgen nodig. En dat is ook een manier waarop dat vanuit Thorpark heel wat advies via Energyville onder andere wordt geboden. Dus hier wordt ook het beleid van morgen gemaakt. En er is nog een gast komen bijzitten. Christophe Sleurs is dat Head of Grid Projects in Vlaanderen bij Elia. Ja, dus 3 grote netten in België. Laagspanning, middenspanning en hoogspanning. En voor dat laatste daar zijn jullie verantwoordelijk voor, denk ik. Hè? Dat klopt, ja. Mogen we daaronder verstaan, onder hoogspanning? Het hoogspanningsnet in België is eigenlijk het transportnet waar de grote volumes aan energie overstromen. Dus je kan een beetje vergelijken met inderdaad de autosnelwegen, met het wegennet. En wij bevoorraden daarmee de klanten, en dat zijn inderdaad grote bedrijven, de grootste bedrijven in Vlaanderen, maar ook via de distributienetbeheerders, de residentiële verbruikers. Ja. Als we praten over Elia, dan zitten we ook bij het probleem van onze kerncentrales. Een groot probleem, want die kerncentrales die gaan sluiten. Volgens de huidige planning, er zijn er nog 2 over zeker. De 2 laatste zullen de deuren sluiten in 2035. Doel 4 en Tihange 3. Dat klopt nog altijd vandaag de dag? Vandaag de dag klopt dat nog, ja. Ja, oké. Politieke beslissing natuurlijk. Uw CEO heeft een studie laten maken en die schat in dat er extra capaciteit zal nodig zijn. Hoe ver staan we vandaag? Het is dan natuurlijk niet de CEO zelf die de studie heeft gemaakt, maar inderdaad, Elia moet elke 2 jaar, en dat is een legale verplichting, een dergelijke studie maken. En in die laatste versie daarvan, zoals gewoonlijk, kijken we inderdaad naar de komende 10, 15 jaar wat betreft de bevoorrading in België. Nu, ik kan iedereen al geruststellen, de eerste jaren tot 2028, 2030 is er eigenlijk absoluut geen probleem. En de jaren nadien zien we wel met de groei van het elektriciteitsverbruik dat er weer nood komt aan bijkomende capaciteit in België. Nu, daar hebben we mechanismes voor en die werken, die hebben de afgelopen jaren gewerkt. En ook daar zien we eigenlijk niet echt een probleem.
Het klopt wel, vanaf 2035, volgens de huidige plannen, zouden de 2 laatste kerncentrales ook sluiten. En daar zal het zaak zijn, vooral van onze overheden, om te kijken naar wat zijn de oplossingen om op die horizon na 2035 vervangcapaciteit te zoeken of die kerncentrales langer open te houden. Of daar zijn verschillende oplossingen voor. Ik wil u niet verleiden tot politieke uitspraken, want dat is een beetje moeilijk natuurlijk voor u. Maar ja, moet deze regering al Arizona dringend ingrijpen? Ik begrijp dat het probleem nog niet zo urgent is. Voilà, het probleem is niet zo urgent. De eerstkomende jaren hebben we niet echt een probleem. Natuurlijk, het is altijd beter om op tijd te beginnen met dergelijke onderhandelingen. Dat hebben we ook geleerd in het verleden. Dus het is inderdaad wel belangrijk dat deze regering al de nodige acties neemt om die toekomst voor te bereiden. Elia waarschuwt er al jaren voor dat het elektriciteitsverbruik gaat stijgen en gaat blijven stijgen. Dat is vandaag ook al het geval, denk ik. Heb je daar cijfers van? Kan je er iets over zeggen? Maar misschien eerst een stapje terug. Inderdaad, eigenlijk is het de bedoeling met de energietransitie om ons globaal energieverbruik te reduceren. Dus om ervoor te zorgen dat we allemaal samen minder energie verbruiken. Daar zijn verschillende manieren toe om dat te bereiken, maar eigenlijk de meeste van die toekomstpistes die leiden allemaal tot een hoger elektrisch verbruik. Dus in totaal gaan we minder energie verbruiken, maar het elektrisch verbruik gaat wel stijgen door meer elektrische voertuigen, warmtepompen, bedrijven die decarboniseren. Vandaag de dag zien we nog niet echt die stijging. Aan de afgelopen jaren is het energieverbruik in België tamelijk constant gebleven. Dat is een beetje de tegenstelling. Enerzijds waarschuwen we en moeten we ons voorbereiden op die energiestijging of die vraag van de stijging van de vraag. Maar vandaag zijn we daar nog niet. We zien wel, meer en meer inderdaad, bedrijven die bijkomende aansluitingen vragen op het elektriciteitsnet, zowel bij de distributienetbeheerder als bij ons. Wat toch een teken aan de wand is dat die stijging er wel aan zit te komen. Ja, en dat moeten we dan toch in de gaten houden. Hoe is de situatie specifiek in Limburg wat hoogspanning betreft? We zien ook dat er regelmatig werken zijn aan het hoogspanningsnet in Limburg. Limburg, net als in heel Vlaanderen inderdaad, staan we voor zeer grote investeringen in het hoogspanningsnet. En dat zie je overal terugkomen. Inderdaad, we hebben nu recent een belangrijk project ter versterking van ons ruggengraatnetwerk, echt de grootste autostrades, in dienst genomen tussen Massenhoven en Kinrooi. Dat heeft ook bijgedragen om bijvoorbeeld de problematiek die we kennen in het Lommelse, in Noord-Limburg, om daar eigenlijk eerste oplossingen voor te creëren. En daar zijn we nu dus ook bijkomende projecten nog aan het uitvoeren om inderdaad die stijging van het verbruik in die regio verder te faciliteren. Maar er zal nog meer gaan komen, ja. Er komen er nog meer aan, dus ook Oost-Limburg en Zuid-Limburg hebben we overal projecten lopen. In totaal hebben we een 60-tal investeringsprojecten vandaag lopen in Limburg, op een 250-tal in Vlaanderen, dus het is echt wel een significant deel. Raf Bellers van Fluvius, u zal het graag horen wat u hier verneemt. Hè? Dus bedrijven die in de wachtrij staan voor een aansluiting. Het is bijna het nieuwe normaal geworden, bijvoorbeeld in Nederland, maar gaat dat hier ook gebeuren? Ja, wij hebben hier effectief ook wel wachtrijen, niet van diezelfde omvang als in Nederland, laat dat duidelijk zijn. De problematiek wordt, zoals ik al eerder zei, een beetje veroorzaakt door het feit dat we een zeer snelle groei krijgen in het aantal aanvragen. Bedrijven die willen elektrificeren, die batterijen willen bijplaatsen, die laadinfrastructuur willen bijplaatsen. En anderzijds de uitbreiding van het net die nodig zijn, waar dat we nu eenmaal een doorlooptijd nodig hebben om dat op te vangen. Nu, in plaats van dan tegen die bedrijven te zeggen, wacht nog 6 jaar vooraleer dat je kan aansluiten, gaan we die bedrijven wel aansluiten en gaan we dat vaker gaan doen onder de vorm van wat we noemen een flexibele aansluiting, waarbij dat we een stukje flexibiliteit vragen op het ogenblik dat er echt een piek is, dat we wat vermogen gaan reduceren. Voor de meeste bedrijven is dat ook geen enkel probleem. Enige reden waarom dat we die offertes vandaag nog niet kunnen uitsturen en dat we dus wel degelijk ook spreken over wachtrijen, heeft te maken met het feit dat wij werken binnen een vrij strikt carcan van wettelijke teksten, decretale teksten en regulatoire documenten zoals technische reglementen enzovoort, die niet geschreven zijn op die flexibiliteit, die ervan uitgaan dat iemand een aansluiting
fix krijgt, ongeacht wanneer in de tijd. Die aanpassingen, daar zijn we nu volop mee bezig, samen met het beleid, samen met de collega's van Elia en de regulatoren, maar dat vergt enige doorlooptijd. Van het moment dat dat rond is, en we verwachten dat dat toch binnen afzienbare tijd is, gaan we wel degelijk ook die wachtrijen die er nu gekomen zijn, gaan we die zeer snel kunnen gaan wegwerken. Ja, en u bent er vrij gerust in de toekomst? Ik ben zeer gerust in de toekomst. Dat wil niet zeggen dat we niet soms wakker liggen en hard moeten nadenken over hoe dat we die problemen die zich aandienen gaan oplossen, want het is toch wel een zeer uitdagende tijd, dat moeten we het wel duidelijk maken, maar ik zie toch heel veel, zowel vanuit beleid, vanuit ons als distributienetbeheerders, samen met regulatoren, heel veel initiatieven komen om naar de juiste oplossingen toe te werken. We zijn heel hard aan het investeren, maar we gaan wel een grote shift moeten maken naar echt ook dynamischer omgaan met onze netten. En wat heel belangrijk is in het verhaal, en dat wil ik toch ook nog even meegeven, is dat dit niet een verhaal is van netbeheerders of van politiek of weet ik veel wie. Het is een verhaal van ons allemaal. Wij zijn degenen die een elektrisch voertuig hebben straks, die een laadpunt hebben. Wij kunnen meekiezen met ons gedrag hoe zwaar het net belast wordt. En dat is wel belangrijk, vandaar dat we eigenlijk iedereen willen betrekken in die energietransitie, om samen te zoeken hoe kunnen we dit op een haalbare, betaalbare manier voor iedereen gaan realiseren. Maar dat kan niet door één van de partijen in heel het landschap. Dat moeten we echt met z'n allen samen gaan doen. Want daar zegt u het natuurlijk, een belangrijk punt waar iedereen zich vandaag zorgen over maakt, ook met de energiecrisis in Iran, de betaalbaarheid van de energiefactuur. Gaat dat allemaal nog betaalbaar blijven, meneer Sleurs? Dat is een zeer terechte vraag en ik denk dat dat onze allerbezorgdheid is inderdaad. En het klopt, we moeten zeer veel investeren in de netten, zowel hoogspanningsnetten als distributienetten, en dat kost allemaal veel geld. U hebt het vandaag ook niet in de hand natuurlijk, hè? Nee, tot op zekere hoogte niet, maar zoals de collega net zei, naast het investeren in al die netten en koper en lijnen en dergelijke, blijft het zeer belangrijk en wordt het nog belangrijker in de toekomst om ook te kijken naar andere oplossingen, zoals flexibiliteit, zoals anticiperen op bepaalde zaken, net om in het algemeen kader dat inderdaad daar wel een kost aan vasthangt, om die kost zoveel mogelijk te kunnen reduceren en zo betaalbaar mogelijk voor iedereen te houden. Ja, maar een weg terug is er eigenlijk niet meer, hè? We zullen moeten investeren. We zullen moeten investeren en ik denk dat dat wel het positieve van het verhaal is. Uiteindelijk is iedereen het er wel over eens. Uiteindelijk is het een goede en gaan we op die manier richting een systeem, richting een elektriciteitssysteem, wat voor iedereen voordelen zal geven in de toekomst en ons zal helpen om inderdaad en onafhankelijker te worden van andere landen rondom ons en qua klimaat een positieve richting uit te gaan en op termijn ook een betaalbaarder systeem of een betaalbaar systeem voor iedereen te kunnen houden. We kunnen er een beetje gerust in zijn in de toekomst. Oké, hartelijk dank heren voor de tijd die u besteden hier in de studio. Onze tijd zit er inderdaad op. Ik bedank graag mijn 3 gasten, Bram de Wispelare, Raf Bellers en Christophe Sleurs. Van de energienetten maken we de sprong naar de bouw, want ook onze gebouwen spelen een belangrijke rol in die energietransitie. Maar dat is voor aflevering 2 van Limburg schakelt komende zondag. Graag tot dan.